opschieten. Niks. Ze kwam vroeger nooit met die Wat is meisjes. dat nu? Dat hoort er gewoon niet. Ja, die rotloop. Maar weet je wat, hij was bij André Zinsma, hè, op het brullen. En daar waren hij ook, hè. En daar waren ik ook, hè. En daar was meester van der Wal ook. Godverdomme, daar hij klaar. Ja. Hij zou je mooi even een hand geven. Nou, ik zou dat herdraaien. Ja, Ja, dat mag je dat herdraaien. Nee, ik zou dat niet over. Ja. Nou, vooruit, ik leed me praten, ik ging naar hem toe. Nou, meester, hij zei, dit was een van de allermoeilijkste leerlingen die je ooit hebt gehad. Zou ik hem niet in zijn huis zetten? Dus ik had hem goed scoren. Maar kijk hier al, hij had het niet in de gaten. Hij vloog door de Middenberg maar een keer republiek in de Wijde Boer. Ja, maar Ik zeg dus, hij had een haast, is niet goed genoeg. Ja, godverdomme. Ja. Dat laatste doen we nog een keer, hè? 100 jaar. Zing maar even met. 1. Ja, ja. 2, 3. 100 jaren in de school gewaar.